Hoe is het in Arnhem-Zuid? Ja, goed. Goed. We zitten daar nu sinds 2012. In eerste instantie hadden we een ruimte gehuurd bij een schermvereniging. En die groei die ging daar zo hard dat we nu een eigen locatie hebben in de Akkerwindenstraat. En dat gaat hartstikke goed. We krijgen veel aanmeldingen. Mensen zijn positief. We zien dat heel veel mensen bij ons binnenkomen via via. Ze horen goede verhalen. Dus daar zijn wij gewoon hartstikke blij mee. Mond-op-mond reclame, denk ik. Ja, veelal gaat het met mond-op-mond reclame. Wij zijn niet in de gelegenheid om grote marketingbudgetten uit te trekken. Zodat wij heel veel mensen zouden kunnen bereiken. Door middel van allerlei campagnes of acties. Eigenlijk doen wij het via onze eigen leden. Dus zorgen we dat leden successen behalen bij ons. En die leden vertellen dat weer door. En dat levert gewoon een effect op. Welke mensen bereik je eigenlijk? Waar gaat het om? Ja, het zijn vooral de mensen die het heel lastig vinden om een stap te zetten naar een normale, reguliere sportschool. Mensen die toch een bepaalde vraag hebben, hè, om geholpen te worden op het gebied van hun lichaam en geest. Dat zijn mensen die het ervaren dat het een drempel is om aan sport te gaan doen of om aan sport te beginnen. Dat zijn dus vaak mensen die al heel lange tijd hebben stilgestaan, lang niks meer hebben gedaan aan hun gezondheid op het gebied van sport en beweging. En wij zijn dus heel erg toegankelijk voor deze mensen. Hoe is het allemaal in zijn werk gegaan als we terugkijken? We zijn hier al 10 weken mee bezig, maar hoe kijk jij daarop terug in Arnhem-Zuid? Ja, goed. Ik zie de mensen natuurlijk ook bij ons voorbij komen. Buiten de mensen die al gefilmd zijn bij RTV Arnhem, is er ook nog een hele grote groep mensen die niet die aandacht heeft gekregen, maar wel natuurlijk vanuit ons. Het is gewoon heel bijzonder om te zien dat mensen die eigenlijk helemaal geen geloof meer hebben of hadden, dat ze iets zouden kunnen doen op het gebied van sport en bewegen, dat ze door middel van gewoon toch doen, de kans krijgen om bij ons iets aan te gaan doen. Een voorbeeld daarvan is natuurlijk Doris, wat haast onmogelijk bleek om aan sport te doen. En inmiddels 10 weken verder is ze 10 kilo afgevallen. En is ze nog steeds fanatiek aan het sporten. Dus wat wij vooral voor zorgen is dat we echt zorgen voor die mindswitch. Zodat mensen zichzelf bewust van gaan maken dat ze hun lichaam nog een hele tijd nodig hebben. Dus er iets aan moeten gaan doen. Eigenlijk de persoonlijke begeleiding die jullie als Forum Upgrade geven is bijzonder belangrijk. Geeft ook, laten we zeggen, de mensen die hier komen sporten de voldoening van hé, ik kan het toch. Wat je ziet, hè, ik spreek natuurlijk ook klanten bij ons in Zuid en die ervaren het ook gewoon als heel dichtbij hun. Dat de drempel dus heel laag is om aan sport te gaan doen. Wat ik heel bijzonder vind is om te zien dat juist mensen soms binnenkomen waarvan je denkt van hé, ik kan me niet voorstellen dat die nog iets aan sport gaat doen. En op een gegeven moment hebben ze die drive te pakken en gaan ze er ook gewoon echt in geloven. Dat vergt gewoon een persoonlijke aanpak, een persoonlijke benadering. Er zijn heel veel mensen die gewoon graag het zouden willen doen, maar gewoon simpelweg de wegen niet kennen daar naartoe. En de mensen die bij ons in het centrum komen, wij zijn gewoon echt dat wij ze vooral persoonlijke aandacht willen geven. En ieder van ons wil de aandacht. Dat werkt gewoon. Het gaat niet alleen om het afvallen, het gaat om het bewegen. Klopt dat? Ja, kijk, het afvallen is natuurlijk een mooie zaak. Dat is waar mensen heel vaak aan denken van, als je sport, dan zou je moeten afvallen. En het is niet alleen het afvallen. Sporten in het algemeen is gewoon hartstikke belangrijk om mogelijk ziektes die je in de toekomst zou kunnen krijgen, om dat te kunnen voorkomen. Sporten werkt gewoon heel erg preventief. Want er zijn natuurlijk de ziektekostenverzekeringen vergoeden niet meer, laten we zeggen, wat eigenlijk wel zo goed vergoed zou worden. Nu zijn de mensen aan het sporten, dus komen minder snel in een ziekenhuis terecht. Ja, het is een beetje een dubbel moraal, zoals ik het zeg. Wat ik weet is bijvoorbeeld dat de mens is gestopt met het vergoeden van beweegprogramma's. Dat houdt in. Dus dat het sporten dus niet meer preventief vergoed wordt. Maar daarentegen is het wel weer mooi om te zien dat mensen die dus het niet vergoed krijgen, nu er zelf aan wat gaan doen. En ik denk dat het ook wel eerlijk is dat mensen ook voor hun eigen gezondheid gaan betalen. En dat is dus waar wij gewoon, wat wij ook tegen mensen zeggen van, ben je ervan bewust dat je ook iets voor je eigen gezondheid hoort te betalen? En als een ieder dat doet, dat zou denk ik heel wat zorgkosten schelen op jaarbasis. Wat kun je de mensen adviseren om gezond te blijven?
Maar ik kan ze in ieder geval adviseren om minimaal elke dag 30 minuten te gaan bewegen. Ik kan mensen adviseren om echt op hun voeding te gaan letten. Dus gezond eten, voldoende beweging, voldoende rust. Het is de arbeidsrustverhouding wat natuurlijk heel belangrijk is. En mensen ervan bewust maken dat ze hun lichaam eigenlijk in bruikleen hebben. Daarbij vooral suikers te laten liggen en te veel zout bijvoorbeeld. En natuurlijk de ongezonde vetten. Het is iets wat misschien vanzelfsprekend lijkt, maar toch is het niet zo. Er zijn wat kilootjes afgegaan. Hè? Jij mag het zeggen, ik weet het, maar vertel. Ja, gelukkig wel. Thomas had gezegd dat ze 10 en 12 kilo zouden vallen. Nou, jammer genoeg geen 12, maar ik ben 10 kilo al gevallen en 12,5 centimeter in mijn omvang. Hoe heb je dat gefixt? Gewoon een sport en goed eten. Doen wat de Thomas zegt. Je luistert echt naar Thomas. 10 weken lang naar Thomas, nu moet je het zonder Thomas doen, hè? Nou, maar daar krijgen we wel ook goede vervangen voor, zeg maar. Dat zijn goede medewerkers van Thomas, dus daar ben ik ook niet bang voor. En Thomas loopt hier rond, dus als ik wat vragen heb, kan ik altijd bij hem terecht. Jullie waren wel, Natasja, Greta en jij, waren een leuk trio. Ja. Jullie stimuleerden elkaar ook, hè? Want je had natuurlijk ook wel moeilijke tijden, hè? Nee, dat klopt, ja. Dat hebben we gelukkig gedaan. Tom heeft een appje gemaakt en daar konden wij communiceren. En dat ging goed. Als iemand meende ging, dan werd gewoon kom op Doris of kom op Natasja. Dus was echt supergoed geregeld. Heb je wel eens een moment gehad dat je dacht van nou, ik zie het niet meer zitten, van bekijk het maar? Nee, absoluut niet. Geen één moment. Vandaag eng vond ik me zwaar, want ik kon nog niet eens 10 minuten lopen natuurlijk. Maar eigenlijk dag 2, 3, 4, dat was gewoon super. Ik vind het nog steeds te weinig eigenlijk. Hoe voel je je nu? Na al die weken sporten, gezond eten, in beweging blijven, hoe voel je je nu? Ik voel me uitstekend. Ik voel me echt, mijn lichaam is gewoon top. Ik kreeg geen ontstekingen meer. Bijvoorbeeld zaterdag heb ik er nog met iemand een doos van 20 kilo opgeteeld. Nou, de volgende dag had ik pijn in mijn schouders, maar was eigenlijk één van de dag was gewoon over. Terwijl voor de sporten, dan was gewoon de hele week was gewoon uitgeteld, zeg maar. Dus dat merk ik, dat het gewoon super, super goed is wat ik nu gedaan heb, dankzij Thomas. En nu? Hoe nu verder? Ik ga nu verder iets anders proberen. Ik wil gewoon iets pittig. Ik wil niet meer. Ik heb al geprobeerd wat het is om te sporten. Dus ik wil niet meer met een balletje rollen. Ik wil nu iets meer. Dus ik ga gewoon denken op voor nog een keer voor een soort personal trainer. Zeg, met nog twee iemand anders. Dankjewel voor deze afgelopen 10 weken sporten met Doris. Dankjewel. Ja, graag gedaan. Jij ook, dankjewel. En ik wil Thomas echt persoonlijk bedanken. En dan wil ik gewoon aan iedereen die dit filmpje ziet, kom even hier sporten, want dat is gewoon super, super begeleid dat we hier kregen. Ik ben 10 kilo gevallen, joepie! Ja, we staan hier met een glimlachende Doris. Hè. Mooi is dat, hè, na 10 weken. Dat klopt. En ik denk dat ze dat helemaal aan zichzelf te danken heeft. Wij hebben samen het eromheen geprobeerd leuk te maken, jij en ik. Maar uiteindelijk heeft Doris het zelf gedaan. En ze mag alleen trots zijn op zichzelf. Jij was af en toe wel streng voor Doris, hè? Nou, op zich valt het bij Doris wel mee. Ik denk dat ik bij die andere dames wat strenger ben geweest. Bij Doris hoefde ik niet echt streng te zijn, omdat ze het toch wel wilde. Nou, Doris vond je altijd aardig, hè? Dat heb ik altijd bestreden. Hè? Je bent af en toe niet zo aardig, hè? Goed, af en toe moet je een rol aannemen als trainer zijnde. En ja, bij Doris hoefde dat eigenlijk zelden, want dat ging eigenlijk gewoon altijd hartstikke goed. Dus het was voor mij niet moeilijk om met Doris deze resultaten te boeken. Had je verwacht dat Doris dit zou bereiken?
Verwacht, ik had het gehoopt. Ik wist dat het mogelijk was. Alleen of je het bereikt is altijd een tweede. En dat heeft puur te maken, wat doet iemand thuis? Hey, we kunnen hier wel gaan trainen, maar als diegene thuis zich niet aan de voeding houdt, dan gaat het gewoon niet lukken. Ja, en dat heeft ze gewoon heel netjes gedaan. Dus in dat opzicht had ik het gehoopt. En ik ben heel blij dat het zo goed gegaan is. Je bent dik tevreden over Doris? Absoluut. En wat verwacht je wat Doris in de toekomst gaat doen? Doris wordt geen sportinstructrice meer. Dat had ik eigenlijk gehoopt. Maar dan had ze 10, 15 jaar eerder bij me moeten komen. Maar die blijft de rest van haar leven blijft ze bewegen. Ja, absoluut. Dat wil zeggen, de formule van jou werkt. Of het mijn formule is, weet ik niet. Alleen, bewegen voor mensen zoals Doris, dat werkt. En of ik dat nou doe, of dat iemand anders dat doet in een andere stad. Ja, dit moet gewoon veel meer opgepakt worden. En dan werkt het bij iedereen. Maar je bent wel de stimulerende factor hierachter, hè? We hebben het met z'n allen gedaan, want Doris bedankte net ook een aantal collega's van mij. En we zijn een team waarbij we met heel veel verschillende disciplines werken, wat ik de vorige keer ook verteld heb. Maar er lopen hier ook 25 stagiaires op jaarbasis rond die hun stinkende best doen. En die zijn net zo belangrijk geweest voor Doris als dat ik dat was. En hetzelfde geldt voor de scholen die stagiaires leveren en die stagiaires begeleiden. Dus om het nou helemaal naar mij toe te schuiven, dat zou niet terecht zijn. Het enige wat ik heb gedaan, ik heb de mensen samengebracht. En uiteindelijk hebben we het met z'n allen gedaan.